We zijn gisteren... Ga je nou ondertussen zitten appen? Oh, ik wacht wel even. Aardig. Genoeg te zien hier. Jij bent al begonnen. Ja, ik was nog bijna klaar. Nou, we zijn vandaag vertrokken vanuit, hoe heet het ook? Ik weet de namen, daar moet ik Terralia. daar op de camping met 3 andere campers en een heleboel wallabies Oh ja, s'avonds. en een hert. Hebben we ook nog gezien, een ree, hert, nou ja, zo'n beest. Oh ja. Oh, koud hier. Ze hebben je gespoeld. Ja, hij zit daar nog. Ja, het is echt een papegaai. Maar die kan je nooit vinden op de camera. Daar. Bij Omi uit het park. Ja, daar leek hij wel op volgens mij. Was het echt gewoon zo'n beest? Ja, maar die we helemaal in het begin zagen. Dat was zo- anders, die was donker. Ja, deze waren echt met die vlekjes. Bambi. Ja, gewoon Bambi. Nou ja, goed, die hebben we gezien. We hebben 's avonds in het restaurant gegeten. Carlijn ook erg lekker Ik gegeten. was heel erg moe. Moe. En ze hadden alleen maar vlees. Het is hier zo vleesgericht. Dan krijg je echt zo'n steak. En dan 3 frietjes erbij. Nou, we hebben vis gegeten. En een lekker toetje. En toen was het 's nachts echt heel koud. De hele nacht heeft de kachel aangestaan. Ja. Leefde kachel echt, die, ik weet niet wat de kost. Ze had hem bijna gebroken. Nee, hij deed ineens niet Dat is meer. een letterlijke vertaling uit het Engels. Ja, gebroken. Ze had hem bijna, Pootje van de statief had ik ze had hem gebroken. bijna kapot gemaakt. Hij deed ineens niet meer. Je spreekt broks. Oké. Maar, nou ja, hij deed het ineens. Ik weet niet wat er gebeurde. Of de kortsluiting kwam of zo. Maar hij heeft de hele nacht aangestaan. Het heeft zijn geld dubbel en dwars opgeleverd, dat ding. Ja, maar ik heb het vannacht in de camper op zich niet heel erg koud gehad. Maar zodra je buiten kwam, was het echt ijs. Oh, ik zie allemaal papegaaien, die gala's, die landen daar. Van die gijzelrossen. Ik vind het echt zo leuk. Oké, en toen zijn we... Wat hebben we gedaan? Oh ja, we zijn doorgereden vanaf Terralia naar Mount Field. Ja.
gehakte bomen. Oh ja, er waren heel veel, ja, ik wou zeggen boomplantages. Maar Een gewoon soort dennenbomen die werden geplant. En als ze... van- Daar komen ze weer. Dat was snel. Ze zijn de matjes vergeten en de campingset stoel. Hè? Ze gaan daar staan. Ze willen niet naast ons staan. Oh. Ze hebben een nieuwe plek aangevonden. Oh, wacht. Dat zijn gewoon andere mensen. Ja, echt? Ja, volgens mij. Met dezelfde camper? Nee, dat is hij. Die Duitser. Oh, ze gaan weer. Ze waren de verkeerde weg in. Heel bijzonder. Heel dit. raar. De Duitsers. Nou ben ik helemaal van mijn... Apel. Terugweg. Oh ja, de terugweg waren allemaal... Terugweg van wat? de terugweg naar het zuiden. Huh? Nee. De heenweg. Ja, op de heenweg van Terralia naar Mount Field waren heel veel van die bomen. Afgehakte bomen. Ja, gewoon voor, hoe noem je dat? Voor de kap. Voor de houtkap. Houtindustrie. Dus die worden gewoon aangeplant en na zoveel jaar worden ze gekapt. Ja, ik vond het heel lelijk. Ja, het zag er niet uit. Maar goed, die hout heb je nodig om je kachel te laten branden. En toen hadden we... Alleen daarvoor doen ze het? Ja, ik weet zo gauw niks. Terug naar de middeleeuwen. Meubels. Ik weet niet wat voor soort hout het is. Ik weet het ook niet. Dennenhout. Oké, toen kwamen we bij Mount Field aan. Ja, toen zijn we eerst de Tall De Tree Tall Tree Walk, Tall Trees Walk gedaan. Nou, die waren tol. Ja, die waren heel tall. Pakken vallen. Een half uur returnen. Gaan we dat doen? Waar zijn we nu? Nog zo'n grote boom. Oh, ik hoorde inderdaad ook iets in de bosjes. Wat vervellen. Ja. Nou ja, wat vond jij ervan? Er waren niet zoveel tol. Nee? Nee, een stuk of 10. Ja, en het lijkt een beetje op dingen die we al gezien hebben. Ja, dat is dat we verwend zijn. Ja, maar het was wel mooi. Ja, het was een mooie wandeling, niet zo lang. Toen zijn we teruggereden naar het Visitor Center. En daar hebben we Geluncht. heerlijk geluncht. Echt lekker. Ik had... Ja, dat kunnen ze zien. Scoot. Het ziet er ook lekker uit. Ja. Na middenvolle buik zijn we naar die watervallen gelopen. Ja, de Russell Falls. En nog één. En daarna nog echt een grafend omhoog via trappen naar de Horseshoe Falls. Oh ja, wat goed van je. Dat was in de vorm van een hoefijzer. Oh. Daarom dit... Oh, nou ja. Waarom dacht je dat het horseshoe heette? Geen idee. Horseshoe. Nou, daar denk ik helemaal niet over na. Ik heb een zwerver gevonden.
goed, gisteren hadden die Nederlanders wat te klagen dat Carlijn achter het hekje stond te fotograferen. Ja, terwijl er gewoon 6 meter links, 6 meter rechts was. Nu stond er een mevrouw. echt voor de waterval gewoon. Die Ja, was gewoon over over het het hek hekje. geklommen, over de stenen, zo recht voor de waterval gaan En dan staan. had ze op, En niet 5 minuten hoor, maar Nee, echt echt gewoon een heel half lang. uur. ja, met een statief. En ze had En na een half uur was ze nog niet weg, toen zijn wij 3 gegaan. kinderen. En de man, en die schaamde zich kapot. Ja, maar het was ook heel gênant. Die want- man zei steeds, sorry. Nou ja, toen hebben we maar een foto gemaakt. Ja, met haar erop. Ik weet ook niet waar ze zo lang over deed hoor. Want je stelt je camera... Ze had ook een statief. Ik bedoel, ze hoefde niet de camera stil te houden. Stel je camera in, druk op het knopje. Klaar. Nou ja, maar ik hoopte nog dat ze viel. Maar Ja, dan was ik op een gegeven moment even bang hoor. ik vond het ook eng. Toen Denk ging je eentje. ik zag er ook zo wiebelen. Ja, Met camera aan. Oh, dat is echt een nachtmerrie. nou goed. Toen zijn we doorgereden. Moesten we weer door Hobart heen. Dat Oh. was niet grappig. Nee. Dan ben je ook gewoon nog niet gewend. Zoveel auto's. 3, 4 Ja, banen. ze maken hier rare banen ook. Ja, Dan maken ze voor 200 meter ineens links nog even een baan. En dan moet hij er weer... Moet hij er Tussen. weer bij. En toen wilden we naar het zuiden, want we wilden morgen naar Bruny Island. En dan moet je met de ferry. En ik dacht dat er 2 ferries waren. Want we wilden misschien ook nog bij Eva langs. En die woont in Dover in de buurt. Dus ik dacht, gaan we op camping in Dover. En dan gaan we 's avonds, de volgende dag door naar Bruny Island. Guess what? Er is maar 1 ferry. En niet in Dover. Nee, en dat was volgens Klein nog heel eind rijden naar de ferry. Vanaf Dover. Ja, dan ga je naar beneden en weer terug naar boven. Kon je niet onderlangs? Onderlangs? Ja. Onderlangs wat onderlangs? Langs de kust. Nou, Maar maar moeten pak we even de kaart erbij. Ja, waar is de kaart? Oh ja. Nou, maar zullen we even laten zien waar we vandaag hoe we gereden hebben? Kaart lezen. Oh, shut up. Ga jij maar Je aanwijzen. hebt toch bij de scouting gezeten? Wat heb je daar Ja, gedaan? Alleen maar als knopen kabouter. Nou maar. Wat moet ik doen? Ja, wat we vandaag gereden hebben. Terralia naar... Van Terralia, zo de knitters. Van Terralia helemaal naar dit. Naar die Mount Field National Park. En toen weer helemaal zo langs Hobart. En nu zitten we hier net iets boven Kettering. Want vanaf Kettering gaat de ferry naar Bruny Island. En mama die dacht dat het handig was om dan hier eerst helemaal heen te gaan. Voor 1 dag. En dan weer terug helemaal dat graf takken en Nou ja, hierheen. maar... Car. Oké. Maar we zitten nu in Nux. Snuk. Oh, Snuk. Ik dacht in Nux. Ik heb zin in een hamburger van de Snuk. Snux. Van de Mac. Snacks. Oké. Zijn Snacks. Wat gaat die mevrouw doen? Nou, en nu hier op deze camping. Dit is echt een hele schattige camping. Ik weet niet waarom. Het staat zo in een rondje. En hierachter is de zee. We staan gewoon aan de zee. Dat aan het is strand. onze achtertuin. Het is gedaan. Ga jij maar even zitten. En het is weer heerlijk warm. Ja, gelukkig. Oh, ik ben echt denk ik een reptiel. Ja, als het koud is, dan functioneer ik gewoon niet. En als het warm ook is, ook niet. Maar goed, we zijn weer in de bewoonde wereld en in de warme. En de warme wereld. Ja, Dus het gaat of 20 nu. heerlijk. Ja, lekker zonnig. En morgen gaan we met de ferry Ferry snelweg hier. naar het Texel van Tasmanië. Hoezo? Gewoon een eiland. Eiland. Oké, nou dat was het toch? Niks vergeten? Ach, houd toch je. Oh, weet je wat we nog helemaal niet verteld hebben? Dat we onderweg wel honderden, nou honderden is overdreven, maar zoveel levende Echidna's. echidna's. Die zijn ongeveer, ik durf bijna niks, zo groot. Zo groot. Jawel, ze zijn flink hoor.
Dat is mijn kont. Ja, net als jouw kont. Ze krijgt een dikke reet, joh. Ik pas mijn broek ook allemaal niet meer. Dus ik moet bij allemaal de knoop aan de bovenkant open. Nou ja, ik denk dat ik ook al flink aangekomen ben. Want veel meer doen we hier ook niet. Een beetje Vreten. rijden en vreten en een kleine wandeling en dan weer vreten. In dat handschoenenvakje Oh ja, heb oh. ik zo'n dingetje met de koekjes en de chips. zakjes chips. Oh ja, en het stinkt. En als ik me dan verveel, dan trek ik het open en dan ga ik eten. Vreten. Echt zitten vreten. Zegt ze wel. Vorige keer zei je wat over mij, over de chipsgeur. Ja, maar jij gaat dan tijdens het filmen zitten vreten. Het enige wat je dan hoort is... Ja, maar ik rij de hele tijd en de enige vrijheid die ik heb is hier aan de camera. Nee, is niet waar. Okay. Dus Alsof ik je ook vastketen aan het stuur. ja, zoiets. Nou, En dan laat ik je er alleen uit als we een rondje lopen. Dan mag ze filmen. Is ze mijn camera. En dan nu mag ze ik even mag leuk ook doen. de stroom aanleggen en zo. Ja. Ja, dat wist je toen je meeging. Chauffeur slash vastvrouw slash... Ze hebben die tent nou nog niet af, weet je dat? Nee, maar de tent staat er wel, maar ze willen er nog een... Ja, Hey, wat... komt die papegaai over. Kijk, hoe dichtbij. Oh. Oh, wat leuk. Nee, ze doen er een blauw zeil over. Ja, waarom? Omdat ze denken dat het gaat regenen. Gaat het regenen? Dat weet ik niet, maar wij zitten toch droog. Zie je die Gaat twee niet zwarte regenen. vogels aan het kijken van... Ja, die Wat zijn ook... doen jullie? Die zijn... Oh nee, die zijn zwart-wit. Oh, dat zijn die beesten die zoveel herrie maken. Hoe heette die ook weer? Magpie. Met paaien. Oh, dan heb ik zin in Mac. We hebben zo lekker gekookt vandaag. Tenminste, dan dit wordt het niet. Weet je? Ik vind het wel lekker ook. Echt heel lekker. Nooit zo lekker gekookt. Volgens mij begint het af te koelen. Je ziet mensen met dikke jassen lopen. En die Chinezen, wat ook zijn. En Nog nog steeds bezig. Met datzelfde. Daar kan ik wel hurt bij. Oh, dat zeiltje. En ze zijn nu echt al heel lang bezig. Ja, maar het zeiltje wordt niet ineens langer of zo. En misschien hebben ze het gedraaid nu, terwijl wij niet opletten. Hoezo gedraaid? Dan wordt het toch niet langer van? Het is gewoon te kort. Misschien is die langer dan breed. Ja, maar je komt altijd ergens een stukje te kort. Kijk maar. Ja, je kan hem toch als een soort tentdoek eroverheen doen. Oh, ga je Nee. door. Wat is dat voor bus? Wat is dat voor bus? Wat is dat voor vraag? Oh, Pardon. gaan we eten? Ja, ik heb echt schreeuwende honger. Kook. Volgende keer. Kijk dan. Ja, het is echt niet te geloven. En dan weer eraan trekken en weer naar elkaar kijken. En je krabt zichzelf eens achter de oren. Hé, daar heb je ze wel. Oh, ik hoopte dat ze ergens naar een restaurantje gingen. Maar dat... Nou, hoe lang zijn ze nou bezig? Serieus? Ja, en dan kijken ze elkaar nu weer wanhopig aan. Het past echt niet. Het past gewoon... Het past ook gewoon niet, jongens. Nee, die koffer vind ik toch nog wel het leukste. Dat is denk ik... Ze hebben net de auto, de huurauto opgehaald in Hobart. En dit is hun eerste Oh ja, dat kan natuurlijk. stop om even de tent uit te proberen voordat ze gaan wild kamperen. En waar laten ze die koffer dan? In de auto, in de Oh, achterbak. kijk, de eerste dingen gaan al de tent in. Ik vind het een beetje zielig voor ze. Misschien moeten we ze helpen. Hoe wil je ze helpen dan? Ik weet eigenlijk niet. Ik heb nog nooit gekampeerd. Wat heeft hij in mijn tasje? Hij gaat iets uitvouwen. Oh, ik heb honger. Ja, kom, we gaan eten. Een heel bed heeft hij mee. Ik ga even de sokken doen. Oké, sluit maar af. Oh ja, nou dat was het voor vandaag. Bye.